Ghetto Soldier. Baby, is ay. Yan na. 2025 May. Yeah, baby. You have to do it for me. Yeah, baby. You have to do it for me. Yeah, baby. Do it for me. My baby. What may you have to do it for me? You have to slap me van een veilig. Kijk eens, ja baby girl, die doen het van een mijlig. Kijk, ja de zieke, die kan ik in een kleine. Ik zeg ja, ik zijn er nooit net zo uit. Maar ik doe het. Ja, die doen het voor mij. Kijk, laat ik nog eens kunnen krijgen. Kijk, doe het. Ja, die doen het voor mij. Nee, ja, die doen het voor mij. Wat mij? Ja, zei het me in het zin. Kijk eens, ja, ik het aan jou te die remedy. Maar je van die mannen willen nou niet competitie. Maar ze weten aan die girls aan jou dit geplessie. Lekker nou, zelfs ja ook. Vanaf eigen rook, laat ik nou niet in je kaas en niet diep naar kop. Ja dan, laat ik nou niet samen gaan ook. Jullie snap in die kap, laat ik nou aan gaan. Kijk, ja dan, laat ik je pik naar brand. Kijk.